Ik dacht dat het gewoon een lichte aardschok was. Een sabot gaat het er wel omwij. De klap wie grut doet het vrachtschip Fidelis in de nacht van sneun op snijntje in de Brege bij Scoelenborg botste. Elle Ellens wist voortendaliks hoe let het wie. Ik ga ik wie in een huis, ik heb van een schok en kreeg daarna al gauw een appje van iemand die voordelijk Fabi de Wij wennet wat er onderhand wie. En dat ging wel vrij gauw in de gaten. Het budget voor omwaaienden een liedse 10 minuten omrieden en voor ondernemers een delgong in de omzet. Het budget snijdt de morgen iedere betiet een soort werk voor Rijkswaterstaat. Intensief. Wij werden 's nachts gebeld dat de brug aangevaren was. Was al even een vreemde zaak, want na 10 wordt er niet meer bediend. Dus we verwachten eigenlijk dan ook geen scheepvaart. De skipper die van de kant van Lemmerkaan woe voor Scoelenborg wie kan houden. Alleenig misleerde dat omdat hij na alle gedachten in sliep vallen wie. De politie onderzoekt de correcte tadracht nog. Bregen in de vaarwij Lemmer-Delfziel binnen de oude jaren vaker ongeveer. In 2017 wie de Bregen van Scoelenborg haast een jellier net te broeken. In augustus vorig jaar rekken de Bregen bij Strobos nog zoiets concierre. Nou, het gebeurt wel vaak de laatste tijd. We gaan al zijn de laatste 10 jaar er wel volle meer gebeurd als in 30 jaar ervoor. Dus onderzoek zou net verkeerd werden om te zien wat er onderhand is. Waarom dit nou zo vaak gebeurt. Rijkswaterstaat is druk dwaande om te onderzoeken hoe groot de skeer onder de draaibregen nou is. We hebben een gedeelte waar we nu bij kunnen. Dat hebben we wel redelijk in beeld kunnen brengen. Maar we hebben nog wel stukken waar we extra naar moeten kijken. Zo ook onder water. Er zal nog een duikinspectie uitgevoerd moeten worden. Wat hoop je dat Rijkswaterstaat dwaan kan? Nou, zo snel mogelijk informatie naar de omwinningen en een gebaar in de vorm van misschien toch even een pond. Dat de mensen die hier in de gemeenschap wel binnenwandelen komen kennen.